Ludovic Bekkers en Luc Klerks, twee vooraanstaande Limburgse kappers, hebben wereldwijd al 65.000 collega's bereikt met een nieuwe materialenlijn die ze ontwikkeld hebben. Curve O is de naam van de kromme schaar die door kam, borstels en andere kappersbenodigdheden die deze week officieel zijn voorgesteld. Vanuit onze ervaring hebben we dan op een gegeven moment gezocht van kijk, hoe kunnen we die kam ergonomisch beter maken. En dan hebben we op een gegeven moment ontdekt dat door in het midden van de kam een curve van 22 graden te plaatsen, die kam veel makkelijker in de hand ligt en ook veel makkelijker de ronding van het hoofd volgt. Het is namelijk zo dat de schedelvorm heeft een curve van ongeveer 22,5 graden. Dus we hebben echt die kam laten passen op de schedel. Na de vormgeving van de kam hebben we dan besloten om in principe alle materialen te gaan veranderen. Uiteraard was naast de knipkam de schaar het eerste waar we aan dachten. Die schaar hebben we dan ook meer offset gemaakt, triple offset, waardoor dat, de spanning op de pols en de armen zelf veel minder belast wordt. Curve O is bovenal een Limburgs verhaal. Onder andere onze opbergtassen voor het materiaal die worden gemaakt in Jeuk door Kees, een persoonlijke vriend van Luc. We hebben ook een samenwerking met Ambiorix die de beschermhoesjes maakt voor de scharen. Wat super leuk is, die samenwerking. Made in Limburg TV, het economische magazine op TV Limburg. Elke donderdag na het nieuws.